belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De regering van Curaçao staat voor grote uitdagingen en kan de huidige economische opleving gebruiken om structurele verbeteringen door te voeren. Daarbij is het ook belangrijk dat Nederland en Curaçao tot een akkoord komen over het gebruik van de zogenaamde COHO-gelden. Er ligt meer dan $1 miljard klaar voor economische hervormingen op het eiland. Dat zegt de voorzitter van het College Financieel Toezicht, Raymond Grades. Volgens hem moet het daadwerkelijk worden doorgepakt nu. Raymond Grades is voorzitter van het College Financieel Toezicht en gaf gisteren een persconferentie. Daarin stelde hij dat Curaçao nog steeds niet aan het bezuinigen is op de hoge kosten voor medicijnen. Volgens hem zou er 38 miljoen bezuinigd moeten worden. Dat gebeurt nauwelijks en daardoor is de bevolking de dupe, aldus Grades. Hij is in overleg met de overheid om te zorgen dat er daadwerkelijk bezuinigd gaat worden op de gezondheidsuitgaven. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini a bo. Volgens de voormalige minister van Justitie, Quincy Kirigori, wijzen Nederlandse media graag op een hypocriete manier naar de situatie op Curaçao om op die manier de rotzooi in eigen land te verbergen. Hij vindt de Nederlandse media hypocriet in hun berichtgeving over het eiland. Kirigori reageert daarmee op de commotie rond de uitzending van Ewout Genemans voor RTL 5 over criminaliteit op Curaçao. Volgens Kirigori kunnen Nederlandse media beter gaan kijken in Rotterdam. Die haven is dé doorvoerhaven van drugs in Europa. Verder is Nederland de grootste producent van ecstasy en de grootste cocaïne-importeur van Europa. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren 6 jaar gevangenisstraf geëist tegen een 55-jarige schooldirecteur. Hij zou 3 jaar lang een meisje hebben misbruikt op school. In het begin van het misbruik was ze nog maar 13 jaar oud. De man ontkent de beschuldigingen, maar volgens het Openbaar Ministerie is duidelijk bewijsbaar dat de man jarenlang misbruik maakte van zijn positie en het meisje misbruikte op school. Werknemers van zorginstelling Virgen de Rosario hebben toch hun geld gekregen. Eerder deze week leek het erop dat er door financiële problemen geen ruimte was voor de betaling. De Extra meldt dat de salarissen wel zijn overgemaakt, maar dat de financiële problemen voor Virgen de Rosario nog niet over zijn. Zoals bekend zijn er op dit moment veel problemen bij gezondheidsinstellingen op het eiland.
Een groep werknemers en oud-werknemers van de Israël-raffinaderij heeft gisteren een bezorgde brief overhandigd aan Monseigneur Louis Seco. In de brief stellen ze bezorgd te zijn over de situatie dat de raffinaderij dicht is en ze daardoor niet meer geld krijgen waar ze nog recht op hebben. Verder stellen ze dat de oud-directeur van de raffinaderij, Marcelino Chonky de Lannoy, niet goed heeft gefunctioneerd en niet heeft gelet op de belangen van de werknemers. De Lannoy is diaken bij de katholieke kerk. Curaçao heeft de afgelopen dagen weer wat regen gehad en dat zal de komende dagen alleen maar door blijven gaan. De extra meldt dat volgens de meteorologische dienst ook in het weekend veel regen kan vallen en daarbij is er ook een grote kans op donder en bliksem. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.